Het 100-jarig bestaan, daar mij bij was. En lekker bier drinken, hè? Dat jij er ook een beetje bij. Ja, dan ben we nog steeds studenten. 100 in je Bernlef. Ja, een mooi feestje, ja. Ja, nou, je filmt hier altijd direct thuis, hè? Een keer maar leuke mensen, een keer maar een leuke tijd hebben hier. En je kent alles waar we zin in hebben. Ja, machtig. Ik oudere leden die ik zelf nog nooit zoen heb, vind ik echt mooi om mee te praten. Te zien hoe bellen voor hun wie zo'n tijd waarom. Als ik dream, dan dream ik van weekenden en kampen met Bernlef. We ben hier een mooi schopje lid geweest, we hebben een mooie tijd gehad en mede dankzij u is het er nog. Iedereen ziet hun eigen groepje op. En dat is denk ik, ja, dat is zo leuk om te zien. Dat iedereen na al die jaren nog steeds denkt, maar die ken ik, daar maar kan je maar praten. Soms herken ze net en dan denk ik, die hier in bril en nou net meer. Maar ja, ik vond het heel leuk om weer alle handen mensen te treffen. Lekker borrelen en we krijgen aan zo het lusterenboek, wat het goed is. Nou, daar ben ik heel benieuwd naar wat voor mooi verhaal van Jert Thierse erin staat. De oude Bernlef had dus een mooie lusterenboek onder de nieuwe generatie Bernlef verzoen. Het zijn al je oude besturen, al je oude leden, oud eerleden, maar ik nieuwe leden die hier hun verhaal zien nog. Een heel soort prachtige herinneringen. Gewoon smoeke meisjes, de sfeer is altijd goed en ik ga hier echt mijn nieuwe vriend voelen. Het is echt mijn nieuwe thuis. De ontwikkeling om te weten die is eigenlijk best. En bier, hè? En bier. Oh ja, hoe smaakt het? Ja, heel lekker. Dan heb ik ook de lot van die Bernlef geweest. Al die mensen die hier allemaal met elkaar zitten te praten en die het last minute etensplan allemaal met elkaar opstrikken. Dat je hier verdwaan mooie voor deze verbinding die je hier achter dus dat is echt wel heel mooi. Ik hoop dat ik nog vaak mijn meisjes zal. Op 25 jaar hebben we 125 jaar gehad. Dus waarom kunnen we bij? Dus ook kunnen we bij. Op naar de volgende. Dit weer van u keer, ja.